Doe alsjeblieft even het water schijnen, want ik heb over 1 keer dan weet ik even waar het anker ligt. Ah, dit is spannend. Sprong is dood. 3, 2, 1. Boeken! Welkom op de windsurf. Onze boot is een contest 50 CS. Gelijk opscheppen. From this prison, Lord help me get away. Namens ons hebben wij een kleinigheid voor jullie gekocht. Oh, grappig. En dat wil ik jullie nu overhandigen als bedankje voor deze vakantie die jullie Nou, hartstikke leuk. Wel leuk. jongens. Nou, Dat mag niet hoor. mooie toespraak. I ain't